Welkom bij het programma Gewest Friesland. Dat programma is er elke sneuntejoen oer alweer reportages zat die maken binnen in het nationale televisieprogramma van Gewest tot Gewest. Uit alle regio wij, maar dus ik uit Friesland, een soort uit Friesland, want daar is de man voor die wij aan de keukentafel treffen bij hem. Dat is Johan van der Zee, die de meeste van die reportages maakt. We beginnen allereerst naar een reportage uit 1976. En die gaat over het psychiatrisch ziekenhuis in Frensier. Dat besteedt nu 124 jaar. Hast een soort tarriering nodig hè, voor dat onderwerp? Ja, ik heb vrij vaak met wat ze helemaal, die de Canadese directeur weer praat. En ex-jongen van wat kunnen we nog wel en wat kunnen we net veel mee. Dat zijn de tarrieringen. En dan let eerst maar eens even zien van wat er precies badde in die reportage uit 1976. Klaas Koopmans tekent de mensen die in Franeker zitten. In Franeker zitten. Een uitdrukking die maar al te lang een akelige klank had in Friesland. Wie in Franeker zat was gek en had daarmee een duidelijk stempel. Mensen, maar ook plaatsen, krijgen gemakkelijk een stempel opgedrukt. Franeker is de oude academiestad, het mekka van de kaatsport en de plaats waar het krankzinnige gesticht, de psychiatrische inrichting, of zoals het nu genoemd wordt, het psychiatrisch ziekenhuis is gevestigd. In 1851 werden de eerste patiënten ondergebracht in de gebouwen waar eens de hogeschool en later het atheneum in plaatsvonden. In het krankzinnige gesticht werden toen 27 patiënten toevertrouwd aan de zorgen van een geneesheer directeur, een vader en een moeder, 3 mannelijke en 3 vrouwelijke verplegers en een portier die ook voor het eten moest zorgen. Kijk, vroeger hadden we daar groene deuren in de oude Academiestraat. En dan hij wordt opgeborgen achter de groene of de gele deuren. En dat is allemaal voorbij, het is allemaal open geworden. Er zijn allemaal ramen in gekomen. Je kunt er gewoon inlopen, momentelijk. In- en uitlopen zoals je wilt. En dat was vroeger niet zo. Alles zat vroeger op slot. En dat is tegenwoordig bijna allemaal af. Gelukkig. Gelukkig wel, ja. En dan is dit het voordeel nog. Toen wij zaten veel mensen op één zaal. Ik heb meegemaakt dat er 40 mensen op één zaal zaten. En tegenwoordig hebben ze, ik weet niet het aantal, maar allemaal verschillende huisgezinnen. En dat is juist zo plezierig. Het gesticht, later psychiatrische inrichting genoemd, groeide uit tot het psychiatrisch ziekenhuis van nu. Allang niet meer alleen gevestigd in het oude academiegebouw. Vroeger hadden we het gemakkelijk. Hè? Toen spraken we over het academiegasthuis hier binnen, waar we op het ogenblik enige zaken van kunnen zien. Maar in 1930 kwam daar dus het gebouw Lanken bij. Jarenlang is het gewoonte geweest om te spreken over binnen en buiten. Maar langzamerhand moeten we er papier bij nemen om de verschillende herverkabelingen te bekijken die deze instituten hebben ondergaan. Zodat hier binnen, waar je altijd eigenlijk al het idee van huizen zag, dat we dat hier verder hebben kunnen uitbouwen.
De hele voorstraat is een rij huizen geworden met diverse benamingen genoemd naar oude directeuren. In de jubileumweek werd een sociohuis, een woonhuis voor een kleine groep patiënten, geopend door oud-directeur Piebinga. We zien hier waar we het zo vaak over hebben, die combinatie tussen stad en ziekenhuis op een heel andere manier weer eens tot uiting komen. Namelijk door deze stenen hier op te bouwen en dit hele pand, nummer 67 tot voor kort, hier voor ons weer klaar te maken. Ik hoop dat het ook in het ziekenhuis een grote nuttige functie kan hebben. En we zijn erg blij, meneer Piebinga, dat u hier aanwezig wilt zijn en dat u dadelijk het bordje wilt onthullen. En ik hoop dat u dat nu wilt doen en ik wil u graag daarheen brengen om dat samen met u te kunnen zeggen hoe dat moet. Ja? Ja, als u daaraan wilt trekken. Bravo. Bravo. Het bestaan van sociohuizen in de stad wil al zeggen dat het wonen in de stad belangrijk wordt gevonden. In 1931 leek evenwel een ontwikkeling op gang te komen om de stad de rug toe te keren. Toen werd Groot Lankum gesticht. Een vestiging buiten de stad, waar boerenwerk gedaan kon worden, een prachtige tuin ontstond, maar waar nooit het hele ziekenhuis naartoe verhuisde. Op Lankum hebben we de herverkabeling gezien in de richting van het dorp Lankwerd, waar een 70-tal mensen woonden. Met ook daaromheen een aantal woningen, zodat ieder van deze oorspronkelijke afdelingen binnen-buiten tegenwoordig als een soort harmonica kan beschikken over die oudere gebouwen en die nieuwere huizen. Samenvattend komt het er eigenlijk op neer dat ruim 40% van onze mensen op het ogenblik in een 33-tal woningen hier woont naast de oorspronkelijke gebouwen. Hoeveel mensen zitten dan in één zo'n woning? Dat varieert. Je hebt huizen met een 5-tal mensen. Je hebt ook wel 11-12-tal mensen zijn ondergebracht. Dat laatste geldt vooral voor de herenhuizen hier aan de Voorstraat. De relatie met Franeker bleef dus wel degelijk bestaan. Er bleven contacten met de inwoners van die stad. Ik was natuurlijk bij mijn vader in de zaak. En dan leverden wij onder andere lakens aan de inrichting. En dan moest ik dat daar brengen. En dan stond ik daar voor die poort. En dan belde ik aan. En dan hoorde ik het gerinkel van sleutels. En dan kwamen die grote deuren open. Kon ik binnenkomen. Achter me, die deuren weer op slot. Weer door een deur. Weer op slot. En zo ging dat maar. Je had echt het idee, ja, ik ben hier bang. Het is een soort gevangenis. En dan had je wel eens de gedachte als jongen, ja, die mensen, wat moeten die hier beleven? Ja. Wat leverde u toen aan het ziekenhuis? Dat zal ik u vertellen. Dat waren japonstoffen voor de dames. En dan kocht men per 200 meter. En dan liepen ze allemaal met dezelfde japonnen. De japonnen werden nog eens een keer gevoerd met voering. Dus het was erg oerdegelijk. Het ondergoed was ook erg degelijk. En de mannen die liepen in manchesterjassen en manchesterbroeken. En zo liepen ze op straat. Dat wanneer als je dan op straat die mensen zag, nou dan wist je direct, die komen. Ja, ik zal dat woord maar niet noemen. Ik heb het ook nooit genoemd, maar laten we het zo zeggen, die inrichting. Hoe is het nu? Als ik een boodschap heb, dan loop ik gewoon door. Zeg tegen de portier goedemorgen, of portierster. En dan loop ik naar de afdeling toe. Mensen komen hier ook in de winkel? Ja, maar het zijn ook normale klanten. Ja, een ander ziet er vreemd op, maar het zijn mijn leukste klanten. Mevrouw Hoekstra, u woont vlakbij Lankum, bij een deel van het psychiatrisch ziekenhuis. Wat merkt u daar nou van? Nou, daar merken we eigenlijk niks meer van dan elke willekeurige buurman van zijn buurman zou merken.
Want wij zien wel regelmatig de mensen heen en terug gaan naar de tuin, die hier dus gedeeltelijk ten noorden van onze boerderij ligt. En wij merken dus ook het heen en weer lopen van de mensen die een wandelkaart hebben. En ja, het normale leven van iemand die naast je woont, dat merken wij. Is het veranderd in de loop van de jaren? Dat dacht ik wel. Oh ja, als ik aan denk alleen aan de kleding. Want vroeger dan was het zo, dan zag je direct die mannen lopen met hun erg verwassen manchesterbroeken. Dat noemden ze dan een zogenaamde patiëntenbroek. De vrouwen zagen er ook bijzonder onverzorgd uit. En nou is het zo, als je iemand in de stad ziet lopen, dan kan het een toerist zijn, maar het kan een patiënt zijn. En daar is absoluut geen verschil tussen. Het ziekenhuis is dus voor de helft gehuisvest binnen de gemeente. En dat drukt een stempel op de gemeente en op het ziekenhuis, zou je kunnen zeggen. Beide profiteren ze, dacht ik, van dat feit. Een positief stempel dus eigenlijk? En duidelijk een positief stempel, ja. Het ziekenhuis kan daardoor zijn integratiegedachten, zijn genezingsproces beter tot uiting brengen. Omdat men eigenlijk letterlijk te midden van de stad zit. En de stad, dacht ik ook, het komt wat minder meestal naar voren, maar toch wel degelijk. De mensen die zien patiënten, die zien de werkelijkheid gewoon. Ik dacht dat het gewoon een gezonde situatie is. Dat mensen die in een psychiatrisch ziekenhuis verblijven ook niet weggestopt worden. Ver in een bos en dat soort situaties. Ieder jaar is er tuinfeest op het terrein van Groot-Lanken. Het is uitgegroeid tot het ontmoetingsfeest tussen Franeker en patiënten. Zag niet? Ja, ik zou wel. Zei we. Het schouder, naar de vinger en je hebt het oren. In schouder houden. Net al ook weer. Nee. Nou, dus hier doorheen kijken. Daar. Zo. En over de punt. En dan op zijn piep gericht. Op de topjes, ja. Recht. En dan daar nog terug in is je. En dan sappen weer. Nee, je hebt niet achter de plek. Juist, goed zo. Weer mis. We proberen het nog een keer. Dat is een win. Tuinfeest is een beetje een afspiegeling van het oude dorpsfeest. Eigenlijk staan wij een beetje met twijfel ten opzichte van zo'n tuinfeest. Het is mooi om nog 1 dag in het jaar zo'n mooi massaal feest op te zetten. Maar anderzijds streven wij zeer doelbewust naar om met kleinere groeperingen werkelijk meer recreatief bezig te zijn. In Franeker merk je dat het ziekenhuis daar volledig is opgenomen. Zit daar van uw kant de filosofie achter? Inderdaad, er zit hier de filosofie achter dat voor diegenen die aan onze zorgen zijn toevertrouwd, het een essentiële zaak is dat de contacten met het leven, met de leefgemeenschap om je heen, dat die gehandhaafd blijven, CQ worden geïntensiveerd. Je kunt dat nastreven in je behandelingsmethoden in een ziekenhuis en daar kun je zelf je culturele therapieën op afstellen, daar kun je je bewegingstherapieën op afstellen en dan kun je dan accommodaties in gaan ontwerpen in de zin van een zwembad en in de zin van diverse accommodaties. Maar wij hebben doelbewust altijd nagestreefd om die accommodaties die de stad daarvoor biedt, om die daarvoor te benutten. Zodat u onze patiënten op maandagochtend hier in het zwembad van de gemeente Franeker vindt. En dat wij ook hopen dat het straks te openen culturele centrum met zijn diverse vormingsactiviteiten voor ons ook weer meer mogelijkheden biedt. Zodat je natuurlijkerwijs niet alleen die contacten met de mensen opbouwt, maar tegelijk profiteert van die voorzieningen. Hij zit alleen zitten. Je maakt het vaak mee. Dat als iemand je vraagt waar kom je vandaan, waar woon je, dat je dan zegt Franeker en dan wordt er een beetje honend gezegd, enkele reis Franeker. Dan kun je deze mensen ontwapenen met de opmerking, wat wilt u daarmee zeggen? Men wilde natuurlijk zeggen, als je in Franeker komt, dan ga je naar het gekkenhuis. Daar woon jij. En dat pikken we toch niet in Franeker.
dat vinden we nou eigenlijk maar flauw. En het is ook inderdaad flauw. Met de vakantie trof ik dat ook nog, dat er iemand tegen mij zei. Waar komt hij vandaan? Oh, enkele reis Frensjer. Frensjer, dat is dan het Friese woord voor Franeker. Maar dat pikken we niet, dat vinden we flauw en het hoort ook niet. U wordt boos als u het hoort. Ja, misschien wel een beetje innerlijk verontwaardigd. Want dat doet men toch niet. Het psychiatrisch ziekenhuis in Frensjer. Respectvol, dat zijn we zeker. Maar tegelijk, ik moet je snel leren kennen dat... ik zeg maar wel, wat ze helemaal een verschrikkelijk aardige, goeie man. Ja. Die sprut, dat sprutst echt uit de verbeelding. Als je die man interviewt, dan... Nou ja, daar zit hij net een allesstandelijke dokter, zeg maar. Nee, hij zit kijk als dat wij aan de keukentafel zitten en praten erover op die manier. En Pop, die burgemeester, die volle oudstandelijker, wil ik zeg maar zeggen. Wij gaan naar 1982. Arno Woudwijk, bekend kunstenaar, Drachten ben het er? Hij bent in Drachten. Ja. Hij is meer bekend door het beeld van Grote Pier. Ja. Jij daar een reportage maken in Oranje Woud, dat er echt een beeld, dat je er dan, dat hebben we een paar maanden lang volgen. Dan ga je er op een fiets van Drachten naar Oranje Woud en dan hakken er reeën, een springende ree, hakken er daaruit en dan gaan we ze nog dan even bij hem zien hoe dat verder kwam. Nou, en zijn volgende project wie een walvis in het water. Weer in het water. Maar als het vloed weer, dan zegt misschien een hele ambitie. Bij app zegt de stut heel mooi bovenkomen en de kop. Ja. En dat had er daar echt weer van een pad ter plekke. Ja, ik van een grutpad in Drachten hakt. En hij die alles met de hand. Hij wou geen oorark broeken. Nee, hij had een les gekregen van dat had hem eigenlijk fataal is. Want op een moment kon het niet meer. Nee. Maar hij hakken matroon. Ja. Prachtige man. Ja. Laten we zien in 1992, Arno Woudwijk. Maar hij is opgebouwd in heel liete beestjes. En dat is eigenlijk het leven van die walvis, ik. Die is dus ook opgebouwd. Of die eet dus die liete beestjes. Wat voor beestjes is dat dan? Hij bloedt net altijd zichtbaar. Nee, hè. Als het, de vloedlijn op zijn heugst is, dan is er niks meer te zien. Dus als het nou weer app begint te worden, dan kan die beesten die mat soms hier op de boord bijvoorbeeld matten zo'n badje. Dan kunnen ze dus, de meeste mensen zitten er dan aan de kant de zeehoer te zien. En dan krijg je het idee en denken ze, hé jongens, wat zou daar boven water komen? Spannend? Ja, heel spannend. Maar hij ging er net door. Wat kan je mis niet? Ja, weet ik eigenlijk niet. Nee. Het is een oud wachtje, hè? Is het nou helemaal goed? Is de stand nou goed? Nou, ongeveer, ja, het is moeilijk te bepalen. Maar zij hadden er een tekening van dat ik neem aan dat het goed gaat.
kop komt al weer boven water uit. En de stut, dat ligt er nou echt wel op, hè? Ja. Ja, het verbindt wel een mooi aan. Ik ben heel blij dat er zo hoe komt. We zullen het even afwachten. Van hoe komt het oer in het water. Ik ken er wel mooi uitdacht in een maquette. Maar nee, als het nou zit, komt het heel mooi oer. En je maakt echt het idee dat er wat tussen zit. Want het bent wel losse stikken, maar je krijgt nog een beetje het idee, je luidt een heel beest. Ja, zo dat was eigenlijk de bedoeling om alleen de kop en de stut te maken. Of het alleen de neus eigenlijk maar, de neus en de stut. Maar dat meesten die straks op een wal of die eromheen varen, dat straks dit was stukken eigenlijk visueel aan van de verbinden. Dus dat ze het idee krijgen van, hé, daar komt een walvis boven. Dit had oorlier geweest? Ja, ik krijg wel een oorlier, ja. Is het dat burg? Ik denk het wel. Ik heb de zomer met de hand uithakt. Dat had ik eigenlijk mijn speciale bedoeling dienen. Zo'n walvis is een heel groot beest. Ik ga nooit een walvis zien. Ik ga alleen de walvis dus maar van plaatsjes, van films, van boeken. Dus in wezen zit er een heel mysterie omheen. En om een groot beest, om dat ik uit te hakken, maar je dus net zitten van dat ging dus met modern materiaal, ging dat er vlug even uithalen. Nee, dan mag ik vernemen dat je dus mijn groot beest bezig bent binnen. Nou, en dat idee zit er eigenlijk achter. En daarom zeg ik eerder het wel burgerwest, want die dier dat ik er mee bezig was, daar had ik hartstikke mooi van. Dat weer Anne Woudwijk. Mooi verhaaltje. Dat dien je er even tussen toch, zei iets van... Nou nee, want hier hebben we echt wel een paar keer West. Ik vond het altijd heel aardig om het ding ontstaan te zien. Ja. En er kwam hier een filmploeg, die kwam meestal bij mij thuis. En dan zeiden we maar terheen, dan leven we even bij Anne langs gaan. Ja. Dan kunnen we weer even een facetje zien. Ja, dus je bent net van, we zitten deze week in een onderwerp, maar je die en ik al eer... Nou ja, zo nou en dan. Wat er in Oranje-Woud, daar ging ze nog even heen. En ik vreeg Anton Stoelwinder, ik wil eens was even er maar heen gaan. Ja. Een filmploeg weer toch het duur. We hier de mensen van Cinecentrum. Daar moest wel goed gebruik van maken. Ja. En ze wien je dan in Friesland en dan kost ik wel even dit. Dan kost even de dij goed vullen, dat jet mij Friesen goed. Dat resultaten daarvan showen wij altijd in het programma Gewest Friesland. Op wij showen die reportages uit van Gewest door een week.